Weet je niet waar Van Poelbroeke wilt? Peter Marques tegenaan. Voor mij is dit makkelijk te begrijpen en uit te spreken, want het is Brabants en daar kom ik zelf ook vandaan. Ook kinderen in Tilburg praten een aardig woordje mee. Zij kregen de afgelopen weken les in dialect en hielden vandaag een liedjeswedstrijd. Met iets over brood en kaas. Weet je niet waar Van Poelbroeke wilt? Peter Marques tegenaan. Basisscholen, 16 liedjes, veel publiek, 1 grote beker en vooral dialect vandaag in Tilburg. Tilburg is gewoon een soort van, ja, het is eigenlijk een soort van andere taal in het Nederlands. Om het voorbeeld te geven, ben jij van hier? Er zit een bepaalde klank achter, bijvoorbeeld achter de A, dan zeg je dan A of zoiets. Een dialect heeft andere accenten en ook heel andere woorden. In Tilburg is een aardappel bijvoorbeeld een erpel, een kapot horloge is een lamelozie en dan is er nog... Een sla met ei met erpel. Wat zeg je nou? Sla met ei met erpel. En wat betekent dat? Sla met ei met ei met aardappels. Het klinkt heel leuk zo'n dialect, maar het wordt steeds minder gesproken. In Tilburg en de rest van Nederland, er zijn veel dialecten. Het Friesk en het Limburgs mogen geen dialect genoemd worden. Dat zijn officieel streektalen. Steeds minder mensen spreken het. Er zijn een stuk of 20 grote dialecten als het Rotterdams, Amsterdams en Twents. Ook daar gaat het slecht mee. En eigenlijk heeft elk dorp of elke stad een eigen dialect. Dus zijn er honderden, misschien wel duizenden dialecten in heel Nederland aan het verdwijnen. Dat komt omdat we steeds meer Nederlands gaan praten. Ik spreek ook bijna nooit Tilburgs op school. Tilburgs is misschien een beetje... arrogant soms. Het is niet alleen maar plat en onbeleefd en boers, maar het is eigenlijk een hele mooie taal die bij hun eigen buurt hoort. Omdat Tilburgs moeilijk te schrijven is en soms een beetje moeilijk uit te spreken is, praten mensen gewoon Nederlands. Deskundigen willen dat er meer dialect op school gesproken wordt. In Tilburg wordt daarom de liedjeswedstrijd gehouden. Winnaar dit jaar is de Jan Lichthart School met het lied... Ga je nou vaker dialect praten? Ja, ja, zeker! Ja, zeker! Ja. En weten we, daar zingen, dat doen ze volgend jaar gewoon weer.